en de karakteristieke lamp om bij te lichten. Reken maar dat deze vrouwen bijzonder veel ellende hebben gezien. En ze dwongen ook respect af, want een van de mannen die in die tijd ook in het hospitaal werkte, die zei, ze reden naar het front, gingen naar het niemandsland in, terwijl soms nog de kogels en om de oren floten, slaagden erin om een volledig bepakte soldaat op de berrie te leggen, die vervolgens samen tot heuphoogte te tillen, en dan gelijklopend tussen de granaatvechters door hun ambulance te bereiken. En dat dwong bijzonder veel bewondering en respect af. We hebben een bijzondere patiënt op de ziekenzaal. De ambulance kwam gisteren een kleine jongen brengen. Een jongen van een jaar of 10. Iedereen komt kijken als de berrie op de grond wordt neergezet, zelfs een van de chirurgen. Aan zijn neerwaartse mondhoek is duidelijk te zien dat hij niet blij is met dit jongetje. De burgers worden in burgerhospitalen thuis. Snerpt zijn scherpe stem vlak boven de brancard. Ik weet ook wel dat die overvol zijn, maar wat moet een Vlaams jongetje hier tussen de soldaten? Hij is als chirurg erg kundig, maar hij ziet alleen maar benen, buiken en hoofden, geen mensen. Het is net welk gedeelte gewond is, hoe je door hem bekeken wordt. Dit jongetje is een buik. Hij ligt zwijgend op de draagbaar met zijn handen op de deken en hij kijkt naar ons op, terwijl de chirurg zijn gram spuugt. Mairie staat naast de chirurg en zij heeft een blik in haar ogen die ik nog nooit van haar heb gezien. Dan bukt ze en ze strijkt het warrige haar van het bezweten voorhoofd van de jongen. Ik buk mij ook en ik leg mijn hand over zijn handen en streel zacht zijn vingers. Boven onze hoofden moppert de chirurg verder. Hij sterft zonder operatie of hij sterft tijdens de operatie. En als hij het overleeft, sterft hij na de operatie. Ze hebben hem hier gewoon gedropt omdat wij dichtbijzijnde hospitaal zijn. Wat doen zulke kleine kinderen hier dan ook nog? Berriedragers staan op een afstandje alles aan te horen. Een van hen doet een stap naar voren en zegt, zijn moeder heeft hem, hij zoekt duidelijk naar het fatsoenlijk woord, uitspanning, vlak bij het front. Het huis is geraakt door een granaat. De chirurg loopt met driftige stappen weg om zich klaar te maken voor de operatie. Achter het schot schropt hij zijn armen met boze gebaren. Mairie dient de eter toe en het is een erg smal lijfje op de operatietafel. De chirurg snijdt de granaatscherf weg en hecht alles weer keurig. In wit wordt het jongetje naar de zaal gebracht waar hij op een van de bedden mag liggen. Mairie houdt zijn handen vast tot hij langzaam weer bij begint te komen en ik sta bij zijn voeten uit tot hij zijn ogen open doet. De chirurg die langs loopt om te kijken of hij wakker wordt, mompelt iets over vrouwen en kinderen. Maar Mairie neemt niet eens de moeite om hem aan te kijken. Hij is erg smal en klein tussen de lakens. En vanaf het moment dat hij zijn ogen open doet, begint hij om zijn moeder te roepen. Niet hard, maar telkens met korte tussenpozen roept hij, moeder, moeder, ik wil naar moeder. Hoe wij ook proberen om hem stil te krijgen, het lukt niet. Hij is wel even stil, maar dan begint hij weer te roepen. En hoewel hij niet hard roept, is zijn hoge stemmetje aan de andere kant van de zaal te horen. Iedereen komt zich ermee bemoeien. Iedereen die dienst heeft en iedereen die geen dienst heeft, probeert hem stil te krijgen. We zullen een ambulance sturen om zijn moeder op te halen, zegt Mairie uiteindelijk, want zo gaat het ook niet. Belachelijk. Ga je dat voor iedereen doen die hier om zijn moeder roept? Sneert de chirurg. Mairie zegt niet. Ze gaat rechtop staan en kijkt hem aan, zo wuid en zo strak, dat hij de volgende woorden inslikt en zijn mond sluit. De moeder van het jongetje komt pas aan tegen het einde van de middag en hij houdt op met roepen zodra hij haar ziet. Het is een grote, grove vrouw met roodgestifte lippen en een manier van lopen die mij onmiddellijk tegenstaat. Ze buigt zich over het bed, negeert de stoel die wij voor haar neer hebben gezet, geeft hem een half kusje op zijn wang en zegt, doe maar neig uw best. Dan gaat ze rechtop staan en zegt tegen Mairie, mag ik nu weer terug?
staar haar aan. Eerst denk ik dat ik haar verkeerd heb verstaan, want soms heb ik moeite met het Vlaams. Maar als ik aan de woorden terugdenk, weet ik dat ik het goed heb gehoord. Zou ze niet begrepen hebben dat haar zoontje stervend is? Blijkbaar wil Mairi dat ook uitsluiten, want ze zegt, nog wel beleefd, maar met prikkeldraad in de toon van haar stem. U kunt er beter bij blijven, mevrouw. Deze nacht kan kritiek worden, zoals ik u al heb verteld. Ze kijkt Mairi aan en ze zegt, ik heb het iedere avond zeer druk. Klanten gaan voor. Nu is het moment om geld te verdienen. Ik kom morgenochtend wel terug. Er vleugt iets over Mairi's gezicht en ik zie haar ineens zoals ik haar niet eerder heb gezien. Alsof met de verschijning van dit kind iets kwetsbaars in haar oog is geslopen. Ze ziet er een moment uit alsof haar persoonlijk leed is aangedaan. Meteen daarna vlamt er zoveel woede op in haar ogen dat ik zie dat ze even niets kan zeggen. En daarna zegt ze, en ieder woord spreekt ze afzonderlijk en duidelijk uit. Al zou ik ervoor moeten gaan liggen, u blijft tot ik zeg dat u mag gaan. De moeder gaat zitten, met tegenzin, maar ze gaat zitten. We lopen samen een eindje weg en Mairi zegt zo hard dat de vrouw het nog net kan horen. Jij neemt deze zaal en je houdt haar in de gaten. Zodra ze weg wil gaan, of zodra ze met een van de vingers van haar die ik zou moeten breken naar de ambulance durft te wijzen. Omdat ze terug naar huis wil, heb jij mijn permissie om haar zo hard als je kunt naar die stoel terug te schoppen. Ik kijk naar haar om te zien of ze reageert, maar ze kijkt naar beneden. Ik zwachtel een aantal gewonden, maar zorg dat ik bij haar in de buurt blijf. Ze komt niet meer van haar stoel af. De nacht valt langzaam in en de verveling ligt bijna voelbaar om haar heen. Af en toe draait het jongetje zijn gezicht naar zijn moeder en kijkt haar aan. Blijkbaar is het voor hem genoeg dat ze er is.